Een impressie van de eerste serie concerten dit jaar van André Rieu op het Vrijthof in Maastricht. Voor het 13e jaar André Rieu op het Vrijthof in Maastricht. En deze keer een record. 10 concerten, 10 maal 11.000 mensen, oftewel 110.000 mensen in Maastricht, waarvan meer dan de helft van buiten de Benelux, vanuit de hele wereld. Dit jaar worden elke avond bij de Rieu-concerten op het Vrijthof extra veiligheidsmaatregelen genomen, zoals het controleren van tassen en de aanwezigheid van meer politie. Ja, die verhoogde veiligheidsmaatregelen, dat kun je verwachten, want het is een massa-evenement. Maar komt het initiatief van jullie of meer van de overheid? Nou, dat is heel mooi, dat staat seks. Het is een massa-evenement. We zaten vorige week in een veiligheidsoverleg waar ook de burgemeester bij zat. En die zei heel mooi, ja jongens, we hebben het over een lokaal feestje. Waar het niet dat de papa van Pierre de hele wereld meeneemt. En ja, dat heeft ze wel heel mooi gezegd. Dus ja, het evenement staat op de kaart. En daar is iedereen zich heel erg bewust van. Iedereen is ook heel erg bewust van hoe de wereld er nu bij staat. En wij vinden allemaal dat we passende maatregelen getroffen hebben. Zowel de overheid als wij. En dat is zichtbaar, onzichtbaar. Maar ik denk dat we er alles aan gedaan hebben om iedereen een veilig gevoel te bezorgen. En ook ervoor te zorgen dat we er allemaal alles aan gedaan hebben. Door de veiligheidsmaatregelen duurde het iets langer voordat de gasten hun plekje hadden gevonden op de terrassen. Ja, door al die security had ik het idee dat de mensen wat later aan tafel gaan. Is dat nog een probleem of komen jullie daarmee weg? Ja, we komen daar wel mee weg. We moeten gewoon eventjes goed alles inpassen, maar dat komt wel goed. Ja, zeker. Maar ze zijn wel wat vertraagd, de gasten. Die zijn wel vertraagd. Ik loop nu eigenlijk 20 minuten achter op mijn schemaatje. En ja, je hebt toch maar korte tijd om het goed te doen. Dus ja, maar het past wel. We krijgen het dessert nog. Absoluut, ja. Zeg, en nu 10 concerten, 10 avonden, dat is toch al wat, hè? Dat is voor jullie een mega business eigenlijk, toch? Ik denk het wel, hè. We zijn er ook erg blij mee. Ja, absoluut. Dus als je dat volgend jaar nog meer wil geven, voor jullie geen probleem? Nee, geen probleem. Alleen zou ik het dan ook wel compact willen houden. Dus nu is het zeg maar de 3 weken duurt het. En het moet niet 4 of 5 weken gaan duren, dat zou misschien te lang zijn. Maar een paar concerten dan lekker compact houden, prima. Ja, uw terras is veel groter dan normaal. Hoeveel mensen zitten hier eigenlijk? Ja, op het moment 300. 300 gasten, maal 10. Het zijn 3000 gasten die u te eten geeft tijdens de concerten van André Rieu. Ja, dit is een van de belangrijkste evenementen voor mij. Het is een bepaalde vaste begroting, ja. Het is feestelijk, het is ongelooflijk. En u krijgt hier allerlei bekende gasten op het terras, dus het is extra allemaal chic gekleed. Ja, vooral de vrouwtjes. Hè. We come from Portugal. Villarreal is in the north of Portugal, a small city. But anyway, we expect to enjoy the show. Yeah. He didn't play in Portugal, I think. No, before. never. And we like the music so much. Yeah. That's why my wife loves this music. And this is my birthday. Okay. We join, you know. So you make a tour in Europe and then you also come to Maastricht or what? No, especially to see André Rieu concert. It's a very long trip. 21 hours on the plane, but well worth it. The build-up has been amazing. We've been here since Thursday, and it's just been incredible seeing the whole square take shape. Tomorrow back home 21 hours.
No. 5 weeks. 5 weeks we have. 5 weeks? Yeah, so 10 days in Maastricht, and then to Amsterdam for 10 days, and then Venice for 10 days. Yeah. So Also lovely go to the trip. Pope or not? No, not the Pope this time. We'll see him next time. Ja, uit Nederland komen wij. Ja? Ja. En waar? Wij wonen in Kootwijkerbroek, in de buurt van Barneveld, zeg maar ongeveer in het Kijk. midden van Nederland. Barneveld, de kippen Ja. geloof ik. De kippen, ja, heel goed, heel goed. Ja, weet ik nog van aardrijkskunde. Ja. U Ja. hebt ook allebei de kleding erop Ja, aangepast, ja, dus ja. u bent echt zomers. Hè? Echt zo, ze hebben ook echt uit. Ja. Toch? Ja. Ja. Echt hartstikke leuk. Nou, dat wordt een knallende avond. Ja, denk ik. daar gaan we vanuit, tuurlijk. I don't know all the flags in the world. What is this? What country is this? This is Estonia flag. Oh my God. Yeah, we are from Estonia. You come specially or you live here? No, especially. Yeah. Yes. From what country you are? Brazil. Oh, Brazil. The whole family. Especially for André Rio here. Yeah, I guess. Yeah. Not especially for the city of Maastricht. No? Also, we are staying here, so tomorrow we will come back. Oh, okay. And Brazil, Sao Paulo? Or? Yeah. And for you also like the music of André? Yes, very much. Yeah. Yeah, I like it also very much. Yes. You think you're gonna dance this evening? I already told her. I will take her to dance. Yeah, you also. Yes. Yeah. Maybe Spain or so. No. No, we're from Jordan. Middle East. Middle East. The heart of the Middle East. Yeah. Yes. And there, André Rieu is also well known. Yeah, of course. He never played there. Yeah, I don't think he never. No, he played. never came to the Middle East. He never came to the Middle East. This is our first time. No. And how came the idea to come here to Maastricht? Actually, he loves his music and he always listens to it in his office while he's working. So we were planning to come to Holland, and we planned it actually to meet this concert. I have two sisters from my family who had attended his concert in Berlin last year or the year before. So it was our purpose of the vacation of this year to come to attend this concert. Egmond aan Zee. Oh ja. Maar met dit weer is het aan de zee ook mooi natuurlijk. Ja, maar ja, ik ben de zee zo gewend. Ik ben blij dat ik in Maastricht ben. Ah. Bij mijn grote vriend. Ja? Ja. Oh jee. Ja? Dus niet de eerste keer? Nee, de 10e keer. Achter elkaar? Of, Ja, ieder jaar. En u hebt ook dvd's en zo thuis? Alles. DVD's, cd's. Ik heb een winkeltje in Egmond aan Zee. Ik draai altijd zijn cd in de winkel. En dan verkoop ik heel veel, want ze blijven allemaal hangen voor de muziek. Oh, maar en wat verkoopt u eigenlijk? Sieraden en tassen en kleding en ja, hele Dat is leuke nog dingen allemaal. Een tip voor ondernemers hier. Ze moeten gewoon de muziek van André Rieu draaien in de winkel. Ja, echt waar. Want je hebt heel veel Duitsers. Ja. Die gaan altijd de zee opzoeken. Ja, en dan is het gewoon superleuk als je zijn muziek draait. Ja. Want dat vinden ze gewoon geweldig. En dan kopen ze weer En een paar ik verkoop oorbellen. heel veel dan. Nieuw in het programma is dit jaar het optreden van twee Chinese sopranen. Jin and Joe. Long
Sie haben schon öfter andere Rieu gesehen hier in Maastricht? Nur im Fernsehen. Nur im Fernsehen. Das ist heute das erste Mal und meine Freundin hat es mir geschenkt. Okay. Ist es spannend? Ja, sehr. Ja, was wir so faszinierend finden, ist, dass bei André Rieu so viele Menschen sind und die Freude, die er immer ausstrahlt. Es ist so eine mitmenschliche Atmosphäre. Alle Menschen, egal woher sie kommen, werden ganz herzlich, werden ganz freundlich, strahlen sich an und gehen gut miteinander um. Und das ist für uns einfach wunderbar. Also ich war am Anfang gar nicht so begeistert, ich wusste gar nicht, was so mit André Rieu anzufangen. Dann habe ich seine Geschichte gelesen und fand es ganz fantastisch, was dieser Mann aus sich gemacht hat mit dieser Biografie, die er hat. Und dass er das hier in Maastricht macht und wirklich diese unglaubliche Atmosphäre, die er schafft von Menschen und immer wieder mit dieser gleichen Begeisterung, das fasziniert mich. Und ich glaube, dass wir in der heutigen Zeit diesen Wert brauchen und dass wir den erleben müssen. Alle miteinander, ob jung, ob alt, und dass uns das verbindet. So sollte die Welt jeden Tag sein. Ja, ja, er bringt die Freude hier rein. Op de eerste avond werd het nog even spannend of een onweer over het Vrijthof zou trekken. Maar het bleef beperkt tot een korte regenbui. Een belangrijke rol is dit jaar ook weggelegd voor de Nederlandse sopraan Donij van Doorn. ...13 jaar geleden begonnen en nu 10 concerten. Had je dat ooit kunnen denken? Nou, ik wist wel vanaf het begin, je weet hoe het begin was, heel moeilijk met de terras. Ik zie je voor de rechter. En nu, ja, iedereen is zo blij en ze begrijpen dat ik ze niet wil bedonderen. En dat is voor mij ook belangrijk, dat we eerlijk tegen elkaar zijn. Dus iedereen weet hoe de verdeling is. De terrassen verdienen goed geld, vind ik helemaal prima. En zij beloven ook dat ze niet bedienen tijdens concerten, houden ze zich ook aan. Kijk, zo kunnen we nog 50 jaar doorgaan. Maar er komen zeg maar een 110.000 mensen, waarvan de helft van buiten de Benelux. Er zijn zelfs mensen uit Brazilië, zelfs uit Nieuw-Zeeland, 24 uur vliegen. 80 nationaliteiten. Jullie zijn qua evenement groter dan TFAF zelfs. Had je ooit kunnen dromen dat het zo groot zou worden? Nou, wat ik je net vertelde toen ik begon, met het Salonorkest al. Ik bedoel, ik probeerde altijd met z'n vijven van ieder optreden succes te maken. En dat is het geheim. Je moet kijken dat het altijd het succes is en altijd leuk is. Ja. En dat je het altijd met je hart kunt doen, dat het echt is. En dat is wat de mensen voelen. Het is geen theatertje wat we hier opvoeren. We zitten echt... Iedereen is doodzenuwachtig voor de eerste keer. En het is ook echt een enorme voldoening dat het dan... zo lukt, dat is het geheim, denk ik. Dus we hebben vanaf het begin, om je antwoord op je vraag te geven, eigenlijk geweten
dat het zo zou gaan. Alleen ja, je weet natuurlijk niet dat het 10 keer en over de hele wereld. En wat is het plafond hier op het Vrijthof? Je kunt moeilijk tot eind augustus doorgaan, want er heeft de orkest geen vakantie. Ik denk dat dit ongeveer het plafond is, veel meer. 12 zou het maximum zijn, 4 keer 3, 3 keer 4. Ja, 3 keer 4. Ja. Maar ja, meer wil ik ook niet. Snap je? Ik had ook niet 2 maanden het Vrijthof bezet. Dat lijkt me ook niet zo leuk. Nee. Maar ja, dit is in ieder geval een super ervaring in je eigen stad. Ja, dit is echt, ik zeg het je, we reizen over de hele wereld en dit is heel speciaal. Dit is heel speciaal. De rol van verrassingsact wordt dit jaar ingevuld door de Amerikaanse acteur en zanger David Hasselhoff. Onder meer bekend van de televisieseries Knight Rider en Baywatch. Get out of here, it's my show. What is good? Morning in June some 20 years ago, I was born a rich man's son. I had everything that money could buy, but freedom I had none. I've been looking for freedom, I've been looking so long. I've been looking for freedom, still the search goes on. Love me splendid, love me sweet. Ever let me go. You have made my life, and I love you so. Love me tender. Hello, David. It looks as if you play every year with Andre. It's very different and very new for me, but a lot of fun. I've waited a long time to be with such professionals, and these guys are the real deal. You really enjoy it? I really enjoy it because it's hard, and it takes me to a new level of pride because I want to make it perfect. Tonight I was okay. I wasn't perfect, but I will be. and Maastricht, you ever heard about before? No, I've been all over Holland and many places throughout Holland, and especially Amsterdam and Bussum, and Arie Luijendijk as drivers. We had a racing team, but I never knew about Maastricht. It's like Disneyland. It's fantastic. We love it here.